Ik ben een van de 6-koppige activiteitencommissieleden en dit is mijn toneelstukje, zeg maar. Dit is mijn dingetje wat ik aan organiseer. En hoeveel bierbrouwers ben je, jongen? Het is instelling tot vorig jaar, toen hebben we de 6. Dit jaar hebben we de 9. En daar zijn wij heel groot op dat wij 9 brouwers hier te gast hebben in de mooie kerken. Wij hadden het verhaal van het bier in Dokkum hebben wij vastleggen in een mooi boekwerk, Bierbrouwen in Dokkum. Je mag wel zeggen dat Dokkum een echte bierbrouwerstad west is. Ja, dat hier te krijgen met het water van de Bonifatiusbron. Dat wie heel mooi helder en zuiver water en dat wie tegen geschikt om bier van te brouwen. En dat is vroeger een protte gebeurd in Dokkum. Er waren je 9 brouwerijen in deze stad. En waarin lijkt jouw passie voor de speciaalbieren? Nou, het is uiteindelijk dat de smaak, het verhaal achter de bieren. Zat ik vorig jaar, ik zei, elk bier heeft eigenlijk wel zijn verhaal. En dat vind ik wel heel mooi. En natuurlijk de smaak. Ja, smaakt het wat, man? Ja, dit is heel best. Ja, dit is lekker. En wat is het voor bierke? Dit is de grote pier. En dan welke haak eigenlijk? Dubbel. Dubbel had er. Ah, een dubbeltje. Door is de bok. Ik heb de bok, die is lekker fruitig voor smaak. Een goede afdronk, kijk.